ketting en zo uit. Ja. Maar ik kan maar een kort stokje op. Ja, die was afgeboden. Dat is een kort stokje, joh. Dat doet niet meer. Bellen. Dat is ja. Ja, jammer, ja. Dat is goed, dan maak je even druk op. Eentje. Ja, Xula, weet ik het, huppelen, puppen, koolsprot. Hoppa.